Bom dia, bem-vindo a outro programa de Sabra. Hoje nós estamos com Henk Werson, que está de polícia holandesa, e na cabeça e parte de polícia, secção de polícia holandesa aqui na Curaçao, anche que está sempre abandonando nossa isla. Henk, bem-vindo, cerca nós welkom. Nós também vamos com Henk na holandês e nós também vamos tema mais importante, que está de fatale fake. Boek que Henk escreveu, boek de 400 páginas, que está relatar a história, pero costa real de contrabanda humana e mensenhandel. E sim, é boek que está muito emocionante para poder ler Kiko e vítima não está passando e também está tocando em boek Kiko está ponto não que por usa para solucionar a relação de diferentes organizações na Curaçao também que pode trazer outro. Henk, welkom bij ons. Je hebt alles verstaan wat ik heb gezegd, want je bent bijna Curaçaoenaar. Ik heb heel veel verstaan en sorry, minuut op papier is sufficiënte. Dus ik kan wel heel veel volgen. Ja. Mijn excuses, want mijn uitspraak zou echt belabberd zijn. En dat haalt het hele interview naar beneden. Ja. Dus ik zal mijn uiterste best doen, maar dankjewel voor de aankondiging. Ja. Je bent bijna weg. Ik ga bijna weg, ja. Ja, met bijna maar. De laatste dagen om terug naar Nederland te gaan of ergens anders voor de Nederlandse politie te gaan werken? Ja, ik ga naar de Verenigde Arabische Emiraten om daar mijn carrière af te sluiten de komende jaren. En hoe voelt u zich aan het einde van deze bijzondere periode? Nou ja, ik ga met pijn in mijn hart weg van Duchy Curaçao. Ik bedoel, ik kom hier sinds 1995. Nou ja, ik denk dat mijn verbondenheid met name de lokale mensen uit Curaçao, die is er al sinds 1995. Dat heeft gemaakt dat ik teruggekomen ben. En ik woon vrij lokaal. Ja, dat is gewoon mijn leven. Ik zing met ze, ik eet met ze, ik drink met ze. Nou ja, dat zie je ook wel, hè. Dan krijg je een Italiaanse bol in plaats van een sixpack. Nee, dat stukje doet pijn. Maar ik moet wel realistisch zijn dat ik nog 4, 5 jaar te werken heb. En dat daar nog wat uitdagingen liggen en dat ik wel van de uitdagingen ben. Dus nu in een totaal ander gebied dan hier. Maar wees gerust, ik zal regelmatig op dit eiland zijn. Ja, zeker. Zeker weten. We zien je terug, zeker. U ziet mij terug. Ik heb 4,5 jaar in Thailand gewerkt. En met een tussenstop in Nederland 2 dagen zat ik daarna op Curaçao. Dus mijn vakantie zal wel altijd op Curaçao worden, zeker. Ja. Je bent politie hoeveel jaren al? 41 jaar. 41 jaar politie? Ja, september jongstleden zat ik 41 jaar. Ik ben ooit begonnen bij de Koninklijke Marechaussee. En vanuit de Koninklijke Marechaussee vrij snel gedetacheerd naar de politie. Nou ja, voor mij is Koninklijke Marechaussee en politie is toentertijd altijd één geweest. En dat geldt voor mij nog steeds, ondanks de taakstellingen. En in de taakstelling als marechaussee met bijstand ben ik vrij jong bij de politie begonnen. Daar gedetacheerd te werken, bijstandsniveau. En uiteindelijk ben ik in 2001 formeel overgestapt. En dat had te maken met de aanpak en bestrijding mensenhandel. Dus je bent een hele periode al bezig met mensenhandel. Je bent echt gespecialiseerd in deze thema. Nou, ik ben in 1995 bij toeval in aanraking gekomen met mensenhandel. Van tevoren wist ik daar niets van. Ik heb altijd bij bijzondere eenheden gewerkt van de Koninklijke Marechaussee. Ik heb daar ook algemene taakstellingen gedaan. En toen in Nederland werden de grenzen geopend. En toen kreeg je tijdelijk de grensoverschrijdende criminaliteitsteams. En die deden ook echt thematische onderzoeken naar grensoverschrijdende criminaliteit. En voor mij was dat mensenhandel. Ik werkte toen in Eindhoven. En toen kwam ik daar voor het eerst mee in aanraking. En omdat ik daar met mijn neus echt wel tegen de deur aanliep om in contact te komen met slachtoffers van mensenhandel, van seksuele uitbuiting, dus die gedwongen prostitutie. Ik wilde daar een gesprek mee aangaan, maar die gingen met mij geen gesprek aan. En toen ben ik gaan onderzoeken hoe komt het dat ze met mij geen gesprek aangaan. Dat heeft uiteindelijk geleid dat ik ben gaan studeren in Nijmegen, sociale wetenschappen, traumatheorie in relatie tot slachtofferschap en hoe kun je met die mensen in gesprek komen. En zo is dat ontstaan dat ik vanaf 1995 in de ontwikkeling zat om wat meer te weten over mensenhandel. Ja. En toen ben ik in 2005 medeoprichter geweest van het expertisecentrum Mensenhandel en Mensensmokkel in Nederland. En uiteindelijk heb ik tot 2012, 2013 in Nederland efficiënt gewerkt in de mensenhandel fulltime. Toen ben ik naar Thailand toe gegaan. En toen zagen ze mijn cv en toen hebben ze gevraagd, kun je ons helpen om een National Referral Mechanism te ontwikkelen voor mensenhandel. En dat was wel moeilijk, want in Thailand had jij gedwongen prostitutie, maar het was er niet. En je moet een keus maken, wil je een Referral Mechanism ontwikkelen, dan moet je met elkaar in gesprek gaan. Het bestaat en we legaliseren het.
of we zeggen het mag er niet zijn. Anders kun je, beleid maken in een gedoogsituatie lukt bijna niet. Want als ik een gedoogbeleid heb in de prostitutie en ik wil 1 exploitant aanpakken omdat hij zich schuldig maakt aan mensenhandel, zal hij meteen zeggen waarom ik en niet mijn buurman. Want die doet hetzelfde. Dus het mag of het mag niet. Ja. Nou ja, en daarin zie je dat ik steeds meer deed in de ontwikkeling van de wetgeving. Sinds 2000 ben ik opleidingen gegeven naast mijn reguliere werk, omdat in Nederland een zelfstandig prostitutiebeleid kwam. Dus ja, uiteindelijk ben ik wel expert mensenhandel geworden, daar kwam het op neer. Ja, ja. En in Thailand er doorgezet, dat was politiek strategisch, omdat ze iets in moesten bedden. Dus ik dacht, ik stop met mensenhandel, maar dat is niet gelukt. Toen ben ik 2 jaar in Nederland geweest, verantwoordelijk als chef team internationale politieuitzendingen. Maar die zaten over de hele wereld. En wat had je over de hele wereld? Routes van mensenhandel, mensensmokkel. Dus dat moest daar ingebed worden. Dus daar bleef ik eigenlijk in die mensenhandel zitten. En toen ik hier kwam, heeft de plaatsvervangend korpschef van de Curaçao gevraagd, zou je voor onze plan van aanpak kunnen schrijven? Hij heeft ooit bij mij in Nederland een paar maanden mogen werken. En toen heb ik gekeken, wat kunnen we hier schrijven? Omdat ik in principe hier ook best wel veel mensenhandel zie, criminele uitbuiting. Dus vanaf 1995 actief betrokken bij de aanpak en bestrijding mensenhandel. Bijna 30 jaar. Ja. Minder. Als we terugkijken, voordat we in de vertalen feit gaan induiken. Als je terugkijkt naar die 30 jaar, hoe zie je die probleem? Het is echt groot geworden. Die probleem van mensenhandel. Het probleem is groot geworden. Ik denk dat het probleem altijd al groot was, maar het werd niet onderkend. Oké, ja. Kijk, en in 1995 was voor mij mensenhandel. Ik wist het ook niet. Wat ik zei, ik werkte voor bijzondere eenheden. In die tijd had je in Nederland RARA. Je had rechts en links wat met elkaar ging vechten. De mensenhandel, gedwongen prostitutie, wat was dat? Ja. En je had in die tijd had je in Nederland, we hebben het nu over cocaïne. Toen had je het over invoer van softdrugs. Ja. Je had in die tijd heroïneproblematiek. Maar cocaïne was een ver van je bedshow en ecstasy. Dat was een opkomst. Dus met de tijd ging dat veranderen. Daar was de focus op gericht en niet de uitbuiting van vrouwen. Mm-hmm. Ik bedoel, seksuele vrijheid in de jaren 60, 70 in Nederland was ruim. Men ging toch niet kijken naar wat gedwongen was. En er was eigenlijk een soort van gedoogbeleid. Er waren toen meer bordelen dan sigarettenzaken. Ja. Als je in Nederland kijkt, als je in het zuiden van Nederland kijkt, vanaf Nijmegen en dan naar onder gaan, naar Maastricht, die hele provinciale weg, om de 200 meter had je een bordeel, bij wijze van spreken. En onbekend maakt onbemind. En dat was voor mij exact hetzelfde. En dat zie je ook in de fatale fuik terug in mijn eerste verhaal. Dat is echt mijn eerste verhaal geweest. Ja. Dat ik punt 1 achterover sloeg en dacht van dit kan niet, wat ik nu hoor en wat ik nu zie. Maar ik werd ook aangewezen om mijn eerste verhoor te doen met een slachtoffer van gedwongen prostitutie. En die zei niks tegen mij, op al mijn vragen. Terwijl ik daar stond, vanuit mijn getraindheid, bijzondere eenheden, van ik ga je even redden. Nou ja, dat redden is niet gelukt. Dat is niet gelukt. Dus toen was het ook in grote getalen aanwezig en toen is het gaan leven. En als je dan ziet in de doorontwikkeling, denk ik dat Nederland anno 2010, 2011... op een topniveau stond in de aanpak en bestrijding van mensenhandel. Dus dan ga je, 1995, dan moet je die hele tijd pakken, dan komt die aandacht. Dus het is best wel een cyclus geweest van bijna 15 jaar, totdat wij waren echt de top van de wereld in de aanpak en bestrijding mensenhandel. Goed. Oké, laten we je bent al begonnen met de fatale fuik, maar mijn eerste vraag over fatale fuik. Ja. Ik heb al een vraag gesteld. De naam fatale fuik. Wat betekent de naam? Wat zit achter de naam fatale fuik? De fatale fuik is de fuik die de vissers gebruiken. Als je er eenmaal in komt, kun je niet meer terug. Oké. En dat is het. Als je eenmaal in dat web komt van dat criminele structuur, van de mensenhandel, kom je er niet uit. En ik kan hem even uitleggen vanuit wat ik hier zie. Want er zit een hoofdstuk in van hier. Als je in Venezuela woont en je verdient $75 per dag. En het is zo dat een criminele organisatie jou zo ver krijgt dat je cocaïne transporteert naar Aruba of naar Curaçao.
Dan hebben ze jou zover gekregen dat je een crimineel feit gepleegd hebt. En die worden ze hier onderschept. En het enige wat die persoon heeft gedaan, die heeft $300 gekregen om voor zijn familie te zorgen, om even in te laden en uit te laden. Want dan is er geen weg meer terug. Want dan zit je binnen dat criminele milieu, dan ben je ingezogen. En als je dan zegt van ik heb nu $300 gekregen, ik doe het niet meer. Oké, we hebben de foto's nog. Ja, je zit erin. Als je erin zit, kom je er niet meer uit. Dat staat ook in al de verhalen eigenlijk. Als je erin zit, kom je er niet meer uit. Als je vrouwen hebt. Sommige dingen zijn ook vanuit een Nederlands perspectief. Ik heb in dat boek is vanuit verschillende perspectieven bekeken. Dus vanuit Nederlands perspectief, vanuit Marokkaans perspectief, vanuit Antilliaans perspectief, vanuit Zuid-Amerikaans perspectief. Als een meisje in de gedwongen prostitutie zat, de ouders willen eigenlijk niet dat een meisje als prostituee werkt. Dan haal je een meisje uit de gedwongen prostitutie. Als dan de moeder bijvoorbeeld over de daken schreeuwt, oh, wat is het erg wat mij overkomen is. Nee, het is haar niet overkomen, het is haar dochter die het overkomen is. Maar in die cultuur, ook in de Nederlandse cultuur, vinden de ouders natuurlijk erg wat hun dochter overkomen is. En zijn zij misschien wel meer van slag dan de dochter die het overkomen is. Als dat is, komt de dochter er niet meer uit. Want dan krijg je altijd de verwijtbasis. Hoe is dat gebeurd? Ja. En dat zag je, dat heel veel jonge vrouwen die gedwongen in de prostitutie kwamen, 17, 18 jaar, misschien wel 100.000 keer gewaarschuwd door de ouders, je moet niet met Mohammed omgaan, in die loverboy methodiek. Je moet dat niet doen, dat toch inkomen. Dan kom je daarna in een cyclus van verwijtbaarheid en wat het is. En dan komt er iemand niet uit. Daarom heet het ook de fatale. Is er één specifieke verhaal dat jou heeft echt, weet je, het was echt diep voor jou? Nou, dat was mijn eerste verhaal is, die staat me nog exact bij. Ik weet ook nog precies het kantoor waar ik was. Ik weet wat er aan voorafgaand was. We waren... ik ging naar Eindhoven, juni 1995 ging ik naar Eindhoven. Er zou iemand geliquideerd worden. Dus we deden een onderzoek naar liquidatie. Wat bleek nou? Dat was een mensenhandelaar. Die zette overal jonge vrouwen in de prostitutie in verschillende bordelen rondom en nabij Eindhoven. En op een gegeven moment hoorden we dat Samantha haar vriendin belde, die met haar ook in die prostitutie was gekomen. Maar haar vriendin die was weggezet naar Limburg, want die deed niet wat de mensenhandelaar de pooier wilde. En die kwam in een systeem waarbij ze aangeboden werd dat ze ontvankelijk was voor Griekse seks, anale seks. Ja. En Oost-Europese dames willen in principe geen anale seks, die doen alles. Maar om jou onder de duim te krijgen, werd je daar even geplaatst, zodat je daarna weer in het ritme liep en meewerkte. Dat was één. Maar toen hoorden we op een gegeven moment dat Samantha belde, huilend, en zei, weet je wat hij gedaan heeft? Hij heeft mijn borsten geruïneerd, want die heeft hij vastgespijkerd. Ja, en dat hoor je dan en dan denk je, ja, dat kan niet. Dat kan helemaal niet wat ik nou hoor. Ja. En toen was in de wetgeving nog niet dat er een absoluut doorlaatverbod was, dat je in moest grijpen. Dat is een beetje juridisch. Als je nu kennis draagt van mensenhandel, dan moet je ingrijpen. Ja. Dat zegt onze wet. Dat was toen nog niet. Maar we waren allemaal verbaasd en flabbergasted. We hadden hier ook nog nooit mee te maken gehad. En toen ze eenmaal binnen waren, dat we onze inval hadden gedaan, want we hoorden een tweede segment en we zeiden, nu moeten we ingrijpen, dit kan gewoon niet, we moeten dat doen. Toen bleek het waar te zijn wat we gehoord hadden. Ja. Dat is niet dat ik er nu anno 2025 slechter slaap. Maar dat verhaal zit gewoon zit in mijn geheugen en dat gaat ook niet meer weg. Alsof het gisteren is gebeurd. Ja, gaat ook echt niet meer weg. Ja. Zijn er meer vrouwen in mensenhandel dan mannen? In de seksuele uitbuiting zijn meer vrouwen die seksueel uitgebuit worden dan mannen. In de criminele uitbuiting, ik denk dat ze daar te weinig cijfers van hebben. Maar als ik kijk naar de criminele uitbuiting zoals die hier richting Curaçao is. Dus ik doe mensen in een omstandigheid brengen dat ze voor mij de drugs transporteren en dergelijke. Dan denk ik dat het 90% mannen zijn. In de seksuele uitbuiting, ja, het schaamtegevoel daar is nog groter. Maar dan zie je toch wel dat vrouwen overheerst. Seksuele uitbuiting. Ja. Arbeidsuitbuiting, denk ik dat daar een balans in kan zitten. Henk, hoe beoordeelt u de situatie rondom mensenhandel op onze eilanden?
Nou ja, ik denk zeker dat er sprake is van mensenhandel op deze eilanden. Ik denk dat er sprake is van alle vormen van mensenhandel. Dus de seksuele uitbuiting, de criminele uitbuiting en de arbeidsuitbuiting. En dat heeft er ook mee te maken door de geografische ligging. Krijg je van de omringende eilanden van mensen die geen toekomst hebben, komen naar Curaçao en de andere eilanden. En ik weet zeker dat er criminele actoren zijn die dat gebruiken en misbruiken om zich te verrijken. Want die mensen kunnen toch geen kant uit. Ja, ja. En doen we genoeg hier om met mensenhandel? Nou, laat ik zo zeggen dat de ontwikkeling is ingezet dat we meer gaan doen. We moeten meer gaan doen. Ja, we moeten meer gaan doen. En volgens mij was het zo dat we 2 jaar geleden of 3 jaar geleden, je hoort het al, zaten wij, dus ik praat nu ook als iemand van Curaçao, Ja. Zaten wij echt in tier 3, in de slechtste fase wat betreft dat. Zeker. En daarin zijn wat ontwikkelingen gemaakt en zitten we nu in tier 2, maar volgens mij moeten we echt, we moeten de komende jaren best wel investeren om naar tier 1 te gaan. We zitten nog steeds in die tier 2? Tier 2, ja. Nog steeds? Ja. Dat is uitgekomen. En ik denk ook dat we nog niet uit tier 2 gaan komen, als ik heel eerlijk ben. Want daarvoor zal het hele systeem, de politie en alle entiteiten zullen werk moeten doen. De opvang zal geregeld moeten worden, et cetera, et cetera. Nou ja, daar komt wel wat bij kijken. Daar zijn we nog lang niet. Nog niet. Nee. Maar we zijn wel bezig. We zijn gelukkig bezig. En ik moet ook wel realistisch zijn. Kijk, in mijn hart had ik al graag een tier 1 willen zetten. Laat ik gewoon heel duidelijk zijn. Want het is een misselijkmakend misdrijf. Aan de andere kant moet je ook reëel zijn met de capaciteit die we hebben en alles wat op ons afkomt. Als we met z'n allen mensenhandel zouden gaan bestrijden, zouden we in tier 1 komen. Maar we hebben hier ook onze ontvoeringen en we hebben hier ook onze levensdelicten en we hebben hier ook onze diefstallen en we hebben ook alle andere dingen. Dan zou ik zou dan iets vragen van politiekorpsen en netwerkpartners wat gewoon niet kan. Ja. En laat ik nou gewoon heel eerlijk zijn, in Nederland hebben we 70.000 politieagenten en dat is ook met de vraag of hoe lang we nog in tier 1 blijven en of dat prioritair is. Want er zijn ook andere prioriteiten. Zeker, zeker. En als expert en specialist die er zo bij betrokken is, moet ik daar ook realistisch in zijn. Want ik vind natuurlijk dat er heel veel capaciteit op ingezet moet worden. Daarvoor ben ik ook specialist. Dan ben ik ook expert op dit gebied. Maar dat blijf ik ook vinden. Want als de politie niet op zou treden als een mijndochter zou zijn, ja, dan zou ik best wel een probleem mee hebben. En dat probleem zou ik er ook mee hebben, omdat ik gezien heb wat het met zich meebrengt. Ja. In je boek noemt u opsporingsmethoden en sociale, culturele factoren. Wat bedoelt u precies daarmee? Je moet, punt 1, er zijn voor mij 2 dingen. 1 ding is dat wanneer we het hebben over mensenhandel, gedwongen arbeid, seksuele uitbuiting en criminele uitbuiting, wordt er altijd naar het slachtoffer gekeken. En ik zeg, je moet niet naar het slachtoffer kijken, je moet naar de dader kijken. De dader gebruikt de sociaal-culturele omstandigheden om iemand uit te gaan buiten. Dat doet dat slachtoffer niet, dat doet die dader. Ja. En als je internationaal kijkt, zijn er heel veel programma's over slachtoffers, zijn er heel veel films over slachtoffers. Maar dat doen we bij cocaïne ook niet. Bij cocaïne proberen we degene te vinden, de dader die het produceert, die het vervoert en die erover gaat. Ja. We gaan ook niet met de cocaïne in gesprek, wie heeft jou gemaakt? Ja. En dat is typisch bij mensenhandel, dat we altijd kijken naar het slachtoffer. Het slachtoffer. Die sociaal-culturele omstandigheden maken, als ik nu naar Venezuela ga, en je hebt maar die $70 of die $75 per dag. Gemiddeld hebben mensen daar $30 per maand om van te leven. Ik weet niet of u onlangs in Venezuela bent geweest. Als je daar uit gaat eten, dan ben je, en je gaat met 4 man uit eten, ben je $250 kwijt. Dat kan dus niemand betalen. En die dader, die mensenhandelaar, die maakt daar gebruik van. Die sociaal-culturele omstandigheden. Sociaal-culturele omstandigheden. Als een Marokkaans meisje voor haar huwelijk, en ook in deze generatie, voor haar huwelijk aanstootgevende foto's op internet zou hebben, dan zou het wel eens kunnen zijn dat ze heel veel problemen krijgt met haar vader en moeder. Ja. Maar dat zit ook in een bepaalde Nederlandse groep. En dat zal hier ook zijn. Als ik binnen de Jehovah-gemeenschap een vrouw ga fotograferen, hier op de eilanden, en die naakt afbeeld op social media, dan denk ik dat die mevrouw een probleem heeft. De dader gebruikt dat.
die gebruikt dat. Die gebruikt dat element, dat stukje, om misbruik te maken, om in zijn macht te krijgen. En dat heet misbruik maken van de feitelijke omstandigheden waar iemand in verkeert. Want als ik aan u vraag om cocaïne voor mij te gaan sturen, maar u heeft uw werk, u heeft uw salaris en dat is verder goed, gaat u geen cocaïne brengen. Zeker. En die andere mensen daar dus wel. En dat is misbruik maken van de sociale en culturele omstandigheden. Dat kan sociale omstandigheden of culturele omstandigheden zijn. Zijn altijd de beloftes geld? Nee, een beter bestaan wat niet in geld wordt uitgedrukt kan zijn. Uit je sociale isolement komen, dus vrienden en kennissen hebben. Dat kan in een heel breed spectrum zijn. Is niet altijd geld. Niet alleen geld. Nee, niet alleen geld. Niet alleen geld. Het is uiteindelijk, de dader moet zich bevoordelen op enig moment. En dat is niet altijd geld. In uw boek bespreek je over juridische mogelijkheden om mensenhandel te bestrijden. Ja. Hoe wordt dit hier op de eiland aangepakt? Wat de eilanden nu gedaan hebben, en dat hebben ze ik heb dat in 2005 ook wel eens gedaan, is dat we proberen de juridische context onder de aandacht te brengen van de mensen die in het werkveld zitten. Kijk, het artikel mensenhandel is het langste artikel wat er bestaat. In alle wetgevingen. Dus hier op het eiland, er is geen artikel wat langer is dan het mensenhandelartikel. En mensen vinden het vaak een moeilijk artikel. Nou, komt het weer, ik vind dat geen moeilijk artikel. Want als we het er al over hebben, maak ik me al bijna strafbaar. Maar het is wel een lettertype 6, 1 pagina. Nou, van die kleine lettertjes helemaal voorgeschreven. En wat we met de juridische context hier proberen, is om verschillende groepen te leren dat stukje in de keten waar je staat en werkte in de juridische kennis te krijgen over mensenhandel. Dus als iemand uit Venezuela op de luchthaven komt en die zegt ik kom hier op vakantie. En de immigratieambtenaar zegt van waar ga je naartoe? Ja, ik kom op vakantie. Waar ga je naartoe? Ja, dat weet ik nog niet. En in de controle blijkt dat ze 3 stringetjes bij zich geeft en verder niks. En dat toelatingsgeld. En zegt van ja, ik weet het niet en ik moet kijken hoe ik er kom. Maar ik heb een bepaalde afspraak. En ineens wordt ze wel door mensen opgehaald. Dan kun je waarnemingen maken. En dan is het de entree aan de voorkant van wat iemand te wachten staat. Dat in combinatie maakt dat die ambtenaar moet weten. Mensenhandel, lid sub 3 zegt, degene die een ander aanwerft, meeneemt of het ontvoert met het oogmerk in een ander land toe te brengen, zich beschikbaar te stellen tot het verrichten van seksuele handelingen. Dan hoop ik dat die immigratieambtenaar dat stukje in zijn hoofd heeft. Dat wil nog niet zeggen dat we mensenhandel gaan krijgen, maar vanuit hun expertise zien zij iets gebeuren wat afwijkt van het normale patroon. En als ze daar een mutatie van maken, dan heb je al 50% van het delict heb je rond. Dan gaat de vreemdelingenpolitie op controle en die komt bij de snack. En die constateren daar ineens een nieuwe persoon dansend of hem wel aan de drank brengen of ik weet niet net wat. Kun je gewoon een gesprek mee aan, kun je controle mee doen. Ik ben hier wel eens naar wat snacks geweest. Ik heb echt Google Translate nodig, want mijn Spaans is echt belabberd. Ik heb echt Google Translate nodig, want anders kan ik geen gesprek aangaan. Ja, ze verstaat wel douche, maar met een paar woorden papiermens die ik ken, om tegen een douche aardig te zijn, daar red ik het niet mee in de snack. Dus als je dat constateert en je schrijft je constatering op, dan kan het wel eens zijn dat hetgene wat jij daar schrijft aansluit bij hetgene wat die grensbewakingsbeambte al geschreven heeft. Ja. Dus je moet je automatisering naar elkaar openzetten. En als dan blijkt dat een meisje, als ze niet komt werken, $30 moet betalen, omdat de snack-eigenaar haar ticket heeft betaald, dan is al bijna je strafbare feit rond. Want dat doen we namelijk wel bij drugsgerelateerde zaken. Als een boot aankomt, dan is er een interventie van het MIC. Die dragen het over aan KPC. DGC gaat ermee aan de slag. Dan moet ik dat toch overdragen. Dus dat doen we wel daarmee. Ja. Laten we dat dan ook doen in die gevallen dat de mens het product is van de crimineel. En dat is wat ik de mensen probeer te leren. Als ik in gesprek zit met een slachtoffer, dan ben ik mens, dan ben ik Henk. Maar het is wel het product van de mensenhandelaar. Dus ga eens kijken wat voor product die mensenhandelaar doet. En dan zit er geen verschil in of het gestolen auto's zijn, mensen of drugs. En als we dat kunnen bewerkstelligen, dat er zo naar gekeken wordt, dan is een slachtoffer
Ik zeg altijd, een appeltaart is lekker. Dus als we een appeltaart kunnen maken, is het lekker. En een slachtoffer, die zorgt voor de slagroom op de taart. Maar zonder slagroom, zeker in dit klimaat, is die taart even goed lekker. En kun je dus vervolgens... Dat is in principe mijn metafoor op hoe je dat juridisch bij elkaar moet brengen. En dan is het informatie wat je ziet, dat noemen we, dat komt ook in het boek terug, dat heet de stapelingsmethodiek. Allerlei kleine stukjes maken dat je komt tot een voltooid delict. 0 plus 0 plus 0 plus 0 is 1. En dat is juridisch, iemand die juridisch goed in de wedstrijd zit, die weet dat. Allemaal kleine stukjes maken één geheel. Dat is 0 plus 0 plus 0 plus 0 is 1. Dus als ik je sla, dan mishandel ik je. En als dat wordt waargenomen, dan zie je dat. Maar de mensenhandel zie je niet zo. Zie je niet. Dus je moet die kleine stukjes verzamelen. Ja. Denk je niet dat, want jij 30 jaar geleden, ben je echt jezelf gaan omscholen, bijscholen, om echt niet alleen de boef te pakken, maar die slachtoffer meer met hen te kunnen praten. Ja. Denk je niet dat dat ook in de opleiding van de opsporingsambtenaren, ze moeten echt een beetje dieper? Ja, dat denk ik, ja. Ja. En in 2000 hebben we in Nederland, toen ik werd in 1999 werd aan mij gevraagd, Henk, kun je wat betekenen, want we krijgen een zelfstandig prostitutiebeleid. En de politie gaat de gemeentelijke toezichtcontroles doen, dus we hadden vergunningen. En daar moesten ze iets van leren, want de politieagent had in Nederland ook geen ervaring met bestuursrecht. Ik ook niet. Dus dat moest ik gaan leren. En iedere politieagent in het prostitutiemilieu, die werd aangewezen als toezichthouder. En die moest een cursus gevolgd hebben, omdat hij echt eerst boefgericht was, maar hij moet nu beide componenten hebben. Dus zo zijn we ooit begonnen. 3 dagen juridische context, 3 dagen hoe ga ik met mensen om. Ja. Dat was de opleiding. Ja. Later, toen ik stopte met de opleiding geven, was de opleiding ruim 3 maanden. Want wat gingen mensen leren? Er is de juridische context en sociale wetenschappen zijn bij elkaar geïntegreerd. Ja. En dan had jij 2 dagen, dus in die 3 maanden, is later 3,5 maand geworden, had je steeds blokken van 2 dagen les. En dat begon met gemeentewet, trios politica, juridische context. Maar tegen de tijd dat we bij de 4e tweedaagse waren, was het intake en aangifte. Hoe moet ik met mensen praten? Dus dan kreeg je van, wat zijn traumatheorieën? Wat is sociale context? Wat is culturele en reguliere communicatie? Wat is non-verbale communicatie? Nou, al die zaken vanuit de sociale wetenschap zijn geïntegreerd. Het examen was uiteindelijk een gesprek met een slachtoffer. En daarin zaten examinatoren en die keken van, hoe zit het met de sociale context? En vanuit het gedrag en vanuit het empathisch vermogen, wat heeft de persoon eruit gekregen? En weet hij dat het mensenhandel is? En kan die dan een vergunning tot verblijf aanbieden? En weet hij dan wat hij moet doen? En kan die ook stoppen als het slachtoffer zegt, even liever niet? Want dat gesprek, die aangifte, werd steeds minder relevant als je op een andere manier tot je bewijsvoering kunt komen. Dus het examen was niet theoretisch antwoorden geven. Het examen was 1,5 uur een gesprek en daar moest alles in zitten. Ja, praktijk, echt effectief. Praktijk. Maar daarin is helemaal, dus ook internationaal heb ik opleidingen gegeven. Hoe gaan we met slachtoffers om? Dan is het, oké, hoe zitten mensen in elkaar? Hoe ben jij? Maar wat weet je van andere culturen? Dus daar zit in verwerkt Pinto en Hofstede. Dus je hebt F-culturen, G-culturen. Nou, die komt volgens mij van Hofstede. Dan heb je Pinto. Die heeft 4 criteria, masculiniteit en dat soort zaken. Als je daar niks van weet, dan ga je ergens in. Je hoeft niet alles te weten. Maar het wil niet zeggen dat jouw wijsheid de wijsheid is van degene die tegenover je zit. Nou, die zaken worden geleerd om in contact te komen. En in echt contact te komen. En dan is het, dus we leren de mensen ook, die aangifte is niet belangrijk. De kern is, voor mij is de kern altijd geweest en dat is hij nog steeds. Wat zou ik dat jij voor mij doet, wat zou ik willen dat jij voor mij doet, als ik dadelijk op die tafel gelegd word en door 6 mannen anaal gepakt word. Ik zeg hem nu eigenlijk, sorry voor de woordkeus, maar dat is de woordkeus die in de wereld gebeurt waar ik zit. Wat zou ik willen wat jij voor mij doet? Om mij te helpen als mij dat overkomen is. En als je dat in je achterhoofd houdt, als ik negatief seksueel misbruikt word, wat zou ik willen dat jij voor mij doet? En als je dat bij seksualiteit kent, dan kun je dat ook bij arbeidsuitbuiting. En dan kun je dat ook bij criminele uitbuiting.
Dat is het. Ja. Dat klinkt kort, maar dat is het. Zo is het. Dat is het. Ja. En Henk, de fatale fuik. Wat is de bedoeling eigenlijk? Wat wil je? Wat moeten we doen met deze boek? Alleen even lezen? Weet je, al die verhalen. Wat is de doel eigenlijk? Er zijn meerdere doelen. Punt 1 is dit is de realiteit. Dit is wat er gebeurt. En daar kunnen we niet bij wegkijken. Dat is 1. Dus ze hebben eerder... dit boek is de eerste fatale fuik is uitgebracht in 2012, 2013. Toen kwam de uitgever die zei van Henk, want in Nederland wordt hij op verschillende scholen gebruikt als verplichte literatuur. Oh ja? Ja. Nee. In verschillende onderwijsinstellingen. Oh. En toen zei ik van, als je nou in die tijd kreeg ik heel veel vragen voor interviews en voor tv en kranten. En ik was daar zo klaar mee, daar ben ik heel eerlijk in. Want je moest het altijd uitleggen en op een gegeven moment, mensen is niet een weerspiegeling van wat ik gedaan heb. Dit zijn mijn ervaringen. Maar dit is wel de realiteit, wat er iedere dag is. Dit gebeurt onder onze ogen. En ik vind dus dat mensen moeten dit weten, dat is 1. 2, als je je wilt verschuilen achter het feit we doen niks, dan zou ik zeggen, laat minimaal mensen dan een handvat, dat boek kan ook een handvat zijn, een leidraad met hetgene wat je doet. Want die staan ook praktische tools in, hoe je het op kunt pakken. Dus als je niet mensen naar een cursus wil sturen van 5, 6, 700 euro, 5, 6, 700 gulden, geef je dan minimaal, dat vind ik oprecht. En dat heeft niks, want dat boek, daar verdient mijn uitgever aan, hè? Laat dat duidelijk zijn. En van mijn eerste boek is alles gegaan naar het jeugd sekstraumacentrum in Friesland. Dat heb ik gefinancierd met het eerste boek. Een gedeelte gefinancierd, maar dat is natuurlijk veel duurder. Maar even een bijdrage aan gedaan. Het kan gewoon voor jou een handleiding zijn om je ogen te openen wat er is. Aan de andere kant heb ik in het verleden ook gezegd, ouders van slachtoffers, lees het een keer door. Want dan weet je wat de context is, zonder dat je je kind helemaal moet lastigvallen. Want dan ga je een klein beetje begrijpen hoe het werkt. Hier staat onverdroten in, hoe het daadwerkelijk is. En ik hoop dat het een trigger is dat mensen het belangrijk genoeg vinden om aan te gaan werken. Dat. Zeker. Dat. En de namen in het boek zijn fictieve namen, dus hele namen. Het volledige boek is hoe heet dat ook weer? Non-fiction. Het is een non-fictie boek. En het enige wat er is gebeurd, bijvoorbeeld mijn eerste verhaal staat dat het gebeurd is in de Oekraïne, maar het is in Oost-Europa gebeurd. Oké. En de namen uiteindelijk zijn andere werknamen en echte namen geworden om de privacy te beschermen. Ja. De rest van het boek is 100% waar. Samantha en Arielle, dat is de eerste. Samantha en Arielle, ja. Dat is 2 Russische vriendinnen. Interessant, denk ik. Echt interessant. Ik hoop dat wij hier in Curaçao ook deze boeken in scholen kunnen krijgen. Ja. Want het is echt interessant, want die problematiek van mensenhandel is ook groot hier in Curaçao. Ja. Er staat een verhaal in, dat is toegevoegd aan dit boek. Er staat een verhaal in wat in relatie tussen Venezuela en Curaçao, met de dingen die ik hier daadwerkelijk gezien heb. Dus actueler kan het niet zijn. En het is daarna ook geweest dat wij uiteindelijk onlangs in juli is het boek opnieuw verschenen. En alles is bijgewerkt tot en met juli, ook juridisch. Ja. En dat sluit ook helemaal aan op de eilanden. Ja. En als de mensen iets meer willen weten, en ik heb dat zelf niet gemaakt, hè, dat heeft mijn uitgever gemaakt. Ga naar de website, www.defatalefuik.nl. Want over ieder boek zijn er filmpjes en toelichting waar de verhaallijnen over gaan. Ook. Het is een hele leuke educatieve site geworden. Oké, interessant. Ja Henk, ik ben vol van nieuws vandaag van jou gekregen. Dus ik dank u en ik wens u echt je laatste dagen hier in Curaçao. Geniet ervan. Ja, dat ga ik zeker doen. Echt geniet ervan. Ja. En dan hopen we jou terug te zien op Curaçao pretty soon. Oké, mas dank. Dank u wel. Ok? E danke a nossa casa para seguir outro programa de Jasabra, a nossa babi com Henk Werson, relacionado com de fatale fuik. E maneira é nessa visa, é fuik não tem de ver com é fuik nós conhecemos na Curaçao, pero tá é net com é vítima tá dentro de dia sim por sali. Busquei para ler essa, porque tá muito interessante. Até outra semana.